Hoi, ik ben Daan. En ik heb een liedje gemaakt, het heet Samen. Het liedje gaat over liefde. Ik heb het samen met Danny Ferdinandus geschreven. En geproduceerd door Manfred Jongenelis. Dus het is een heel leuk liedje geworden. En de mensen moeten zelf maar luisteren en kijken. Gaat echt, ik ben sinds een jaartje heel erg verliefd. En daar ontstaan hele leuke liedjes over. En daar is onder andere Samen uit ontstaan. En hoe vindt je nieuwe liefde het liedje eigenlijk? Ja, die vindt hem superleuk. Ja, echt superleuk. Dus die genieten. Hij zit ook op het einde van mijn videoclip, staat hij erop. Dus als mensen nieuwsgierig zijn, dat is mijn nieuwe liefde. Wat vind je nu eigenlijk de leukste plaat die je zelf gemaakt hebt tot nu toe? Deze natuurlijk. Ik kan niet anders zeggen, hè. Nee, dit is sinds een hele lange tijd weer mijn eerste eigen plaatje, eigen geschreven nummer ook. En daarvoor heb ik in een meidengroep gezeten, Exposure. Maar dat is alweer 17 jaar geleden. En daar hebben we wel een top 40 hit mee gehad. Maar nu is het eigenlijk weer opnieuw begonnen. En mijn eerste plaatje meteen raakt. Dus superleuk. Waar kunnen de mensen je allemaal vinden? Nou, ze kunnen eventueel op Facebook kijken. En het is Zangeres Daan. En dan Daan met hoofdletters. Of op Twitter, @ZangeresDaan kunnen ze kijken. Op YouTube staat mijn clip. Die is superleuk geworden. Dus met een hele leuke oude roze Cadillac. En binnenkort, ik hoop deze week nog, is mijn website klaar. En het is www.zangeresdaan.nl.